kerstkransjes. De kerstboom hoeft alleen maar stil te staan en mooi te zijn. Hij heeft dus alle tijd om naar de kinderen te kijken. Wat zijn er veel verschillen? Sommige kinderen zijn lang, andere kinderen zijn kort. Sommige kinderen praten veel en andere kinderen praten weinig. Sommige kinderen staan keurig rechtop, andere kinderen staan een beetje krom. Het zijn net bomen, denkt de spar. Allemaal zijn ze verschillend. Het grote zwarte ding aan de muur is inderdaad een soort televisie. Een digibord noemt de meester het. Hij laat er plaatjes op zien van een man en een vrouw die een baby krijgen. Ze heten Jozef en Maria. Ze kunnen geen onderdak vinden. De baby wordt geboren in een stalletje. Jezus noemen ze hem. Na het verhaal mogen de kinderen eten en drinken uit hun rugzak pakken. Eén meisje ziet dat haar rugzak leeg is. Terwijl alle kinderen alweer aan hun tafeltje zitten, blijft zij bij de kerstboom staan. De spar legt een tak om de schouders van het meisje en drukt haar tegen zich aan. Zijn naalden prikken in haar wang. Het meisje huilt. Gelukkig heeft de meester het snel in de gaten. Is je moeder vergeten om iets mee te geven? Vraagt hij. Het meisje knikt. De meester geeft haar een doos met koekjes. Wil jij deze krantjes in de boom hangen, Esmee? Alle kapotte koekjes mag je opeten. Esmee, zo heet ze dus. De spar vindt het een mooie naam. Hij wiebelt met de tak waaraan ze een koekje wil ophangen. Het valt en breekt. Eet maar op, zegt de meester. Esmee glimlacht alweer. Wat is het fijn om een kerstboom te zijn, denkt de spar. Kerst op school. Jongens, vanmiddag vieren we kerst op school, zegt de meester. We gaan voor jullie vaders en moeders het kerstspel spelen. Daarna gaan we lekker eten. Het kerstspel is een toneelstuk, ziet de spar. Het gaat over Jozef en Maria. Net als in het verhaal dat de meester vertelde. Ze komen bij een stal. De spar speelt dat hij zomaar een boom is naast de stal. Hij doet heel goed zijn best. Iedereen kijkt naar hem. Wat is hij trots? Dit kan hij later aan de andere bomen vertellen. Na het kerstspel worden alle tafels aan elkaar geschoven. De meester legt er mooie witte tafelkleden op. Vaders en moeders brengen schalen vol lekkere hapjes naar binnen. Esmee zit naast een jongetje dat Amin heet. De spar kent intussen alle namen van de kinderen. De moeder van Amin heeft Turkse zandkoekjes gebakken. Er zitten witte spikkels op, net als op de takken van de spar. Esmee neemt een grote hap. Er vallen wat spikkels op haar handen. Ze likt ze af. Poedersuiker, zegt ze. De kerstboom kijkt naar zijn takken. Zouden zijn spikkels ook lekker smaken? Na de maaltijd worden alle spullen opgeruimd. Een paar kinderen halen ballen en slingers uit de spar. Waarom doen ze dat? De spar snapt het niet. Is de kerst nu al voorbij? Jongens, wie wil de kerstboom mee naar huis? Roept de meester. Amin trekt aan zijn moeders arm. Mama, mogen wij hem? De vrouw schudt haar hoofd. Nee, papa wil geen boom in huis. De meester kijkt naar Esmee. Hebben jullie al een boom? Esmee schudt haar hoofd. Nee, meester. Vraag maar aan je vader of hij hem komt ophalen. De school is tot 5 uur open. Esmee knikt. Maar haar vader komt niet. De meester tilt de spar naar buiten. Daar staat hij dan.